ook de vraag, hoe gaat het met je? Standaard vraag toch? Alleen bij mij zit er altijd een lading onder. Hoe gaat het met je? Ja, ik kan niet volstaan met goed en doorlopen. Ik ben Patricia Berkhoff. Ik ben 45 jaar. Ik werk op een basisschool in Nesselanden als managementassistente. Ik heb een dochter van 13 en ik ben gescheiden. En na mijn scheiding werd ik ziek, kreeg ik borstkanker. 3 tumoren in mijn linkerborst en een uitzaaiing in mijn poortwachtersklier. Een volledige borstamputatie. En ja, dat is het ziektebeeld. En nu ben ik bezig met mijn reconstructie. Nou, mijn moeder die heeft borstkanker gehad een aantal jaren geleden. En daardoor zat ik eigenlijk in de controle. Uiteindelijk werd ik een half uur later naar binnen geroepen. En de mededeling was gewoon, er zitten 2 tumoren in je borst. Die zitten dusdanig van elkaar verwijderd. We gaan voor je volledige borstamputatie. Dat is gewoon het nieuws wat je krijgt. En dan is het van, oké. Ja, sorry. Je hebt dat te accepteren. En dan loop je met die boodschap loop je het ziekenhuis uit. Ik ging erin alsof ik griep had. En het enige wat ik hoorde op een gegeven moment was, eind september heb je de laatste chemokuur. En ik zei letterlijk tegen mijn directeur, oké, 3 weken heb ik een herstelperiode. Dat betekent eind september wordt mijn laatste chemokuur. 3 weken later, dan heb ik ook nog de herfstvakantie ertussen, dan ben ik er wel weer. Dus na de herfstvakantie start ik weer met werken. En dat bleek dus niet zo te zijn, want uiteindelijk na mijn derde chemokuur kreeg ik een longembolie. En toen dacht ik voor het eerst, oké, nu voel ik me wel patiënt. Ik had ook een mooi boek gekregen van mijn ex-directeur, Borst Vooruit. En dat boek is ook geschreven in zijn samenwerking met Daniel de Hoed. En ik had dat boek gekregen en dat was ik op een gegeven moment gestopt met lezen. Want ik dacht ook, alle verhalen die daarin staan, dat gaat mij niet overkomen. Ik doe dit wel even. Maar dat bleek in de praktijk anders. De achtbaan waar je in komt. Er staat een verhaal in van een vrouw die beschrijft dat het gewoon een achtbaan is. Je stapt eigenlijk in het karretje wat borstkanker heet. En je gaat rijden. En elke behandeling is een soort station. En je doorloopt het allemaal en je doet het. En je ondergaat het. En dan op een gegeven moment is het traject voorbij. Het karretje stopt, je mag uitstappen. En dan? Nou ja, de oncoloog zei ook, dan gaan de klappen komen. Dan ga je in een gat vallen. En dan word je geconfronteerd met het verhaal, oké, dit is het, daar zit je dan. Want dan ben je kaal en zijn je wimpers weg en je wenkbrauwen weg. En ben je opgeblazen van de medicijnen. En kijk je dus in de spiegel als je 's ochtends de douche uitstapt. Dat is wel confronterend. En je zit letterlijk tussen 4 muren. En ik had een heel druk sociaal leven. Stopt gewoon. Je kan gewoon vaak niet meer. En tuurlijk zoek je je grens op. Ik bokste destijds 7 dagen in de week. Nu ben ik het weer sinds vorige week aan het oppakken. Ik doe dat. Maar ik ben wel bijna een hele week moe. En ik heb echt gewoon... Eigenlijk tot dan toe nog geen traag laten, want het was gewoon een soort van grappig. Ik kreeg 2 protheses en dat zijn een soort schuimrubberen dingen. En ik kreeg 2 maten, want eentje omdat de borst was opgezet, een kleinere en een grotere voor als het dadelijk geslonken was. En die zaten in een soort van kleine doosjes. Schoenendoosjes leken het wel, van die babyschoentjes. Op dit moment gaat het goed. Ja, ik werk weer volledig. Ik heb een borstreconstructie gehad, mijn 4e operatie. Alleen mijn oncoloog zei wel, wij doen geen uitspraak. Wij gaan je niet na 5 jaar feliciteren en zeggen dat je klaar bent en niet meer hoeft terug te komen. Want hij zegt, ik heb ze vaak genoeg meegemaakt dat ze weer op de stoep staan na een maand. Onderzoek vind ik heel belangrijk. Ook om die technieken te verbeteren. Chemotherapie maakt namelijk zoveel kapot. Lichamelijk, geestelijk. Ik denk dat op dat moment, als ik het niet had gehad,
En mijn haar was nog lang geweest en dik. En hoe het toen zat. En ik voelde me goed. En ik had een topconditie. Dan had ik wel zo weer aan het werk geweest. En dan had ik geestelijk deze klap niet gehad. Dus ik zeg nog, ja, als onderzoeken dit kunnen verbeteren, graag.